man zei ook, oh dat waait allemaal wel weg. Hoi, ik ben Ming van. Nog steeds. Ik ga vandaag een wiwoyuk maken. De echte wiwoyuk van Chinezen, die is gemaakt met spek. Maar ja. Balen. En ook nog 3 frietjes van 1,60 €. Slaat helemaal nergens. Spring daar. Nee, man. Look, you know how many diamonds you get? Smart man. 750 one day. Huh? Ja. 750. Hoeveel, man? No, you must say. If you say 88, you get 750 a day. Then you must say odd. You must listen, I must hear. 88 zelfs. 88. 44? Correct. 44. Correct. No, man. En 33? Sorry? 33. 33.